Gemeenten leggen boetes op om auto's te weren uit de binnenstad. En ze gebruiken daarvoor een politiewet. Maar dat mag niet volgens een privacy-expert. In de wet politiegegevens staat limitatief opgenomen wie verantwoordelijk kan zijn. En daar staat de gemeente niet bij. En ook de buitengewone opsporingsambtenaar niet. Dus dat kan niet. Het hele verhaal krijg je zo meteen. En verder vandaag. Opnieuw gezocht naar Herman Ploegstra. En steeds vaker een eenzame uitvaart. Goedenavond. Mag je de camera's die in de binnenstad hangen gebruiken om boetes uit te delen aan automobilisten die daar niet mogen komen? Volgens een oud-specialist privacywetgeving van de politie Zeeland mag dat niet. En dat zou grote gevolgen kunnen hebben voor een flink aantal steden en voor mensen die de afgelopen tijd een boete hebben gehad. Goes wil auto's weren uit de binnenstad. En daarom staan er sinds begin dit jaar deze borden. Wie ze negeert wordt gefilmd. Het kenteken wordt geregistreerd en de boete valt automatisch op de deurmat. Ja, precies op die manier. Dus er is een camera die ziet inderdaad van dat kenteken mag op dat tijdstip hier niet komen. En dan volgt daar een boete uit. Maar volgens Martin Slingeberg maakt de gemeente een fout. Slingeberg werkte voor de politie Zeeland en was daar 20 jaar lang specialist op het gebied van de privacywetgeving. Goes baseert zich op de wet politiegegevens. En dat kan niet, zegt Slingeberg. In de wet politiegegevens staat limitatief opgenomen wie verantwoordelijk kan zijn. En daar staat de gemeente niet bij. En ook de buitengewone opsporingsambtenaar niet. Dus dat kan niet. Als Slingeberg gelijk heeft en de wettelijke grondslag voor de maatregel ontbreekt, dan zouden overtreders hun boete misschien niet hoeven te betalen. Het bewijs doe je op grond van de wet politiegegevens. En dat lijkt mij niet rechtmatig. Dus dan heb je onrechtmatig verkregen bewijs. En dan hoef je ook eigenlijk die boete niet te betalen. Nou, daar gaat de rechter over, ik niet. Maar ik kan me niet voorstellen dat de rechter dan een boete oplegt. Bij mij in de studio is politiek verslaggever Marcel de Kraan. Marcel, er zijn daar toch al allemaal camera's die door de politie worden gebruikt? Ja, maar dat zijn camera's die dienen om toezicht te houden op de openbare orde en veiligheid. Hè? Bestrijding van criminaliteit bijvoorbeeld. En dan is het natuurlijk heel logisch dat de politie dat doet. Hier gaat het om relatief lichte verkeersovertredingen. Hè? Rijden waar dat niet mag. De boete is trouwens niet zo licht, want je betaalt al snel €130. En deze deskundige zegt, nou dat kan dus niet op basis van die wet politiegegevens. Nou, het gaat dan nu even over Goes, maar dit geldt dan toch voor heel veel meer steden? Nou, in Zeeland heb je dit soort camera's op de boulevard in Vlissingen. Daar mag je zomers niet rijden. In Middelburg geldt het voor de binnenstad. Daar baseren ze zich ook deels op die wet politiegegevens. En veel andere gemeentes in Nederland doen dat ook. Amersfoort bijvoorbeeld. Als nu blijkt dat dat niet mag en dat dat niet klopt, ja, dan moeten die maatregelen worden teruggedraaid. Dan moet het allemaal anders worden geregeld. En misschien moeten mensen dan ook, kunnen mensen dan ook hun boetes terug gaan vorderen. Ja, want deze deskundige heeft wel degelijk een punt. Hij heeft zeker een punt. Er is altijd natuurlijk wel een verschil tussen gelijk hebben en ook gelijk krijgen. Dat moet allemaal nog blijken. Hij heeft in ieder geval geen half werk geleverd. Want hij heeft een klacht ingediend bij de autoriteit persoonsgegevens. Hij heeft contact gehad met het ministerie van Justitie en Veiligheid. Met de VNG, de Vereniging Nederlandse Gemeenten. En ook nog met de gemeente Goes. Nou, die laatste hebben wij ook gebeld. En zij zeggen, wij volgen dezelfde beleidslijn die andere gemeenten al jaren gebruiken. Met andere woorden, Goes denkt, we doen het vooralsnog goed. Maar de toekomst zal zien of dat ook zo is. En jij houdt ons daarvan op de hoogte, Marcel, dankjewel. De hele dag al zorgt een gekantelde vrachtwagen op de A58 voor hinder. Ter hoogte van Rilland is de vrachtwagen overdwars over de weg komen te liggen. De bestuurder was na het ongeluk aanspreekbaar, maar is wel naar het ziekenhuis gebracht. Verkeer moet omrijden via de N289. Chemische geurtjes zijn de inwoners van Sas van Gent niet onbekend, maar de laatste dagen blijkt het in de buurt van de Statenstraat wel heel heftig te zijn. De afgelopen dagen hangt hier een hele zware en penetrante rotte uiengeur hangt hier rond. Ja, echt verschrikkelijk. Zat in huis, ramen, deuren dicht. Ramen en deuren dicht? Ja, de stank was niet te harden. Waar de geur precies vandaan komt, blijft een mysterie. De gemeente Zelzaten zegt dat het te maken heeft met onderhoud van Rain Carbon, maar dat bedrijf ontkent. Voedselbedrijf Cargill wil geen commentaar geven. Ik maak me daar druk om, ja. Het is toch weer een stof dat in de lucht hangt, je ademt het in. En ja, je weet natuurlijk ook niet wat het is, dus ja. Volgens de inwoners hangt de lucht al 4 dagen in de buurt. Het goede nieuws is dat vandaag het al een stuk minder stonk.
Het aantal zogenoemde eenzame uitvaarten in onze provincie neemt toe. Schommelde dat aantal door de gemeente geregelde uitvaarten jarenlang tussen de 25 en de 30. In 2024 waren het er al 40 en afgelopen jaar al 56. En hoewel het aantal toeneemt, zijn ze sinds eind vorig jaar wel een stuk persoonlijker geworden. Een gemeentelijke uitvaart is eigenlijk heel sober. Meestal ben ik alleen als uitvaartondernemer met mijn collega's aanwezig op de uitvaart of hier in het uitvaartcentrum of op de begraafplaats. Het is iemand die in eenzaamheid is overleden of die geen familieleden had of geen contact had in de familie. En soms is het zo dat er geen financiële middelen zijn om een gewone uitvaart te kunnen betalen. En dan komt de gemeente in beeld. En die gemeente komt dus steeds vaker in beeld. Voor een deel heeft dat te maken met vergrijzing en vereenzaming, maar in Goes en Terneuzen is daar ook nog een andere verklaring voor. Hier in Goes hebben we het ziekenhuis en de gemeente van waar het overlijden plaatsvindt is verantwoordelijk voor of een begrafenis of een crematie. Dus in de gemeente Goes komt het denk ik iets vaker voor dan in een andere Zeeuwse gemeente. Sinds kort krijgen overledenen in 8 Zeeuwse gemeenten een persoonlijk geschreven gedicht als er sprake is van een eenzame uitvaart. Eind 2025 werd namelijk de stichting Eenzame Uitvaart Zeeland opgericht, waarbij 10 Zeeuwse dichters zijn aangesloten. Het idee is dat er dan toch een zo persoonlijk mogelijk gedicht geschreven wordt door een dichter en voorgedragen wordt bij de uitvaart. Kijk, eenzaamheid is erg, vind ik, en zou eigenlijk zo min mogelijk moeten voorkomen uiteraard. Maar in eenzaamheid sterven, dat vind ik dan toch nog eens extra. Jij wilt toch dat iemand gezien wordt. Aschwin las op Oudejaarsdag het eerste persoonlijke gedicht voor namens de stichting bij de uitvaart van een man uit Vlissingen. En dat was best een uitdaging. Het gebeurt toch ook wel dat er vaak heel weinig bekend is over de mensen die overlijden in deze soort omstandigheden. Maar er zijn altijd wel haakjes. Bijvoorbeeld het gedicht wat we gedaan hebben voor deze meneer in Vlissingen. Daarvan wisten we waar hij werkte, dat hij van katten hield. En dat hij na zijn werk altijd buitenshuis at. Dus dat waren dan elementen waar je dan toch probeert iets mee te doen. En dan blijkt plots december stiekem in jouw herfst te liggen. Onder aan de boulevard verstopt, waar op bruin gebladerde kasseien een kat schichtig wegspringt. Zoekend naar een veilige plek waar het vooral moeilijk vinden is. De deelnemende Zeeuwse gemeenten geven een kleine vergoeding voor de gedichten. Verder is de stichting afhankelijk van sponsors en donateurs. Het is puur vanuit intrinsieke motivatie om iemand dit nog mee te kunnen geven, ook al is het symbolisch. En wij werken enkel met een vrijwilligersbijdrage, onkostenvergoeding. Ook Wouter doet er alles aan om met een beperkt budget toch een mooie uitvaart te verzorgen. Gelukkig is mijn bloemist zo lief om dan een mooi klein bloemstuk te maken. Dat leggen we op de kist. Hier draaien we altijd een muziekje als we hier de deur uitgaan. Omdat wij het belangrijk vinden dat ieder mens, op welke manier die persoon ook is overleden, toch een waardig afscheid krijgt. Straks in deze uitzending, kijk goed om je heen als je in het tuincentrum loopt. Want voor je het weet ontdek je bijzondere dingen. Nou, als dat geen cliffhanger is, eerst ander nieuws van vandaag. Misschien herinner je je deze beelden nog van een vuurwerkbom die afging bij een zorgcentrum in Oost-Soeburg op Oudejaarsdag, ruim 2 jaar geleden. In de rechtbank eiste het Openbaar Ministerie vandaag werkstraffen, variërend van 70 tot 160 uur voor 3 jonge mannen van begin 20 jaar oud. Het OM noemt het afsteken van meerdere vuurwerkbommen die dag een schandalige actie vol met risico's. Een alpaca uit België die aan een wolf wist te ontsnappen, verblijft tijdelijk in Aagtenkerke. Naast mij hier staat alpaca Cloud. En die is eind oktober bij ons binnengekomen nadat zijn maatjes zijn gedood door een wolf. Dus die wolf is in de weide gekomen, 's nachts heeft daar de anderen opgejaagd en gedood. En Cloud die heeft de aanval overleefd, was eigenlijk verder fysiek ook ongedeerd. Cloud blijft in de opvang totdat de eigenaren de weide en ook zijn stal thuis wolfproof hebben gemaakt. Maar hij hoeft dan gelukkig niet alleen terug naar huis. Het is de bedoeling dat Cloud met in elk geval 2, misschien 3 vriendjes terug naar huis gaat. Dat hij echt weer zijn eigen kudde heeft. Dus we proberen hier ook goed te observeren met welke anderen die goed op kan schieten. En daarmee dan een clubje te vormen waar hij weer mee terug naar huis kan. De alpaca blijft nog tenminste 2 maanden in de opvang.
Kees en Jan Ploegstra, de broers van Herman Ploegstra, hebben naar nu bekend is gemaakt afgelopen dinsdag tevergeefs zelf gezocht naar hun broer, die sinds 2010 vermist is. Samen met de Peter R. de Vries Foundation werd een stuk grond afgegraven in natuurgebied Braakman Noord. Jammer dat je niks gevonden hebt, heel jammer. Ja. Maar het is niet anders. In september werd in natuurgebied Braakman Noord al door de politie gezocht naar Ploegstra, na bericht van een anonieme tipgever. Die actie leverde niets op. Wel kreeg de Peter R. de Vries Foundation nieuwe informatie van de tipgever. Maar de broers vonden niets. De locatie van de briefschrijver hebben we dusdanig onderzocht dat we denken dat er daar niks is. De foundation hoopt opnieuw in contact te komen met de tipgever. Ja. Wacht op een nieuwe kans. En die komt er. Jullie geven niet op, hè? Absoluut niet. En dan, honderden zullen eraan voorbij gelopen zijn. Maar niet Willy Remijn, de vrouw van paddenstoelen-expert Henk Remijn. Zij spotte in de pot van een olijfboom in het tuincentrum in Middelburg een wel heel bijzondere paddenstoel. De meeste mensen kennen de paddenstoel als een steel met een hoedje. Maar ja, zoals je straks zult zien, er zijn heel veel andere vormen die heel fascinerend zijn in de paddenstoelwereld. En dat geldt dus ook voor deze hele speciale aardster. Ja, hij heeft uiteraard dan geen Nederlandse naam, want dit is nog maar de tweede vondst in Nederland en de vierde van Europa. En het is Geastrum welwitschii. Henk en Willy zijn natuurlijk opgetogen over deze speciale ontdekking. En in het oorspronkelijk gebied is hij ook hartstikke zeldzaam, want daar is hij ook nog maar 25 of 30 keer gemeld. Dus dat geeft al aan dat het eigenlijk wereldwijd een heel zeldzame soort is. Ja. En toch zijn wij de enige cameraploeg die hier staat. Ja, dat heb je aan mij te danken. Maar als het aan u zou liggen, zou hier RTL, NOS, BBC zou hier ook moeten staan. Nee, ik ben hier al mee tevreden. Geen onaardige dag. Periode met zon. Het bleef overal droog. Er stond een zwakke tot matige wind uit het zuidoosten. Morgen opnieuw periode met zon. Ook dan een droge dag. Temperaturen tussen de 6 en de 8 graden. Maar weinig wind. De rest van de week dan wisselen bewolking en zon elkaar af. Maar ook dan blijft het droog. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op onze site omroepzeeland.nl. Ik wens u nog een heel mooie maandagavond.